Er zijn veel goede redenen om kippen te houden. Ze verwerken heel wat organisch materiaal. Ze zijn leuk om te verzorgen en te observeren. Het zijn vriendelijke dieren en ze brengen leven in de tuin. Ik heb vandaag Dimitri op bezoek, iemand die heel veel van kippen weet. Hey Dimitri. Kijk Dina. Wat voor prachtige beesten heb je meegebracht? Het zijn verschillende rassen, denk ik, hè? Nee, dit is maar één ras. Hè. Dus dit is de Cochin Kriel, die is afkomstig van China. Dat zijn allemaal verschillende kleurslagen. Hè. En die zijn heel gemakkelijk tam te krijgen, die kippen. Ja, kippen zijn zo gezellig in huis, hè? Vooral mensen met kinderen. Wat eten die eigenlijk? Eten die alles? Je moet ongeveer tellen, een liter water is ongeveer genoeg voor 4 kippen. Per dag? Per dag, ja. Dus het beste is elke dag je water verversen. Ja. Want ze hebben het liefst fris drinkwater voor te drinken. Ja. Dan mocht je tellen ongeveer een 60-70 gram per kip per dag om te eten. Maar dan mogen er ook gewoon granen bij zijn, zoals gebroken maïs, erwtjes, zonnepitten. Dat kun je allemaal kopen. Eigenlijk wat je in een winkel koopt, Ja. het standaard voedsel. En dan mocht je ook binnen de keuken afval geven eigenlijk. Ja. Maar best geen vlees, want dat is niet echt gezond. Voor Ja. de kippen te veel vlees. Dus afval van groenten Ja. en fruit. Maar gelijk nu als ik aardappelen geschild heb, die schillen maar Nee, niet. dat is niet goed. Ah. Maar dat is niet goed voor de slokdarm. Voor de Ah, kip. zo. Omdat een kip die moet af en toe ook maagrit eten. En die maagrit komt eigenlijk in de maag Ja. vast te zitten. En als die kip eet, komt dat voedsel eigenlijk in die maag. En die grit, dat kneedt eigenlijk het voedsel fijn, maar eigenlijk zo de natuurlijke weg weggaat. Ah. Dus daarom moet een kip ook af en toe maagrit en zo van die schelpjes, dat ze zeggen, eten eigenlijk. Ja. Maar je kunt natuurlijk ook als je een eitje hebt gebakken, de Ja. eitjes stuk pulveren eigenlijk Ja. en terug in de kip opgooien. Je hebt me hier iets gegeven en dat ruikt eigenlijk naar gedroogde garnalen of zoiets. Dat ziet er wel lekker uit voor de kippen, denk ik. Ja, dat is een soort garnaaltje eigenlijk. Dat is eigenlijk een vlookreeft in het Nederlands. Ja. En eigenlijk heet dat gamaris. Dus dat is een extra eiwitten voor de kip. En die geef ik wekelijks bij uit de hand. Dat ze altijd genoeg vitamine krijgen. Hè. Een Ja. kip die eet gemiddeld per jaar, één kip eet ongeveer 50 kilo keukenafval per jaar. Dat is Maar al- je moet er natuurlijk wel wat basisvoeder bij doen, gelijk Ja. gebroken graan Ja. en van de allemaal. Maar dit geef ik dan extra bij eigenlijk voor de kippen. Maar geen verwende kippen, hè? Ik denk soms dat heb ik al lang ja. gezien. Kom. Kip, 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 kip. Kom, kip, kip, kom. Kom, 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 kom. Lekker. Oh. Kijk, hoe schattig. Hoe oud zijn die kuikentjes? Die kuikens die zijn nu een week oud. Oh, kijk, hoe lief. Die zitten bij de moeder en dat is Mag lekker. ik zo eentje? Oh, kijk. Oh. Pak ze maar, als je kunt. Ze zoeken soms hoor. Oh, kijk. Oh, klein dutske. Is dat belangrijk hoe groot dat die bakken zijn waar de kippen in zitten, Dimitri? Dat is toch wel even belangrijk, ja, want een kip moet altijd toch een 40 centimeter hebben. Want als er ei moet liggen, moet ze er kunnen draaien en te goed zetten voor het ei te leggen eigenlijk. Dus dat is altijd belangrijk. En dat vulsel wat erin ligt, hoe vaak moet dat ververst of zo? Het vulsel, ik gebruik enkel houtkrul en vlaslemen. Die Ja. twee meng ik en dat pakt ongeveer 80% vocht uit de kak eigenlijk van de kip. Aha. Dus dan onttrekt dat zich. Dus dan kun je schoon als gewoon de strontjes eruit nemen. Kijk, is schattig. Leggen die alle dagen eieren? Normaal legt een kip elke dag een ei, maar als ze broed is, dan legt ze geen eieren meer. Totdat de kuikens zijn uitgekomen Ja. en dat eigenlijk het broed zijn voorbij is. Ik ben eens benieuwd of die kip ondertussen al een ei gelegd heeft. Mag ik eens kijken? Je mocht eens kijken. Want dat is echt mijn hobby, eitjes rapen. En ik ben al zo blij met Pasen, maar Als de kip u graag ziet, ligt er een eitje, denk ik. dat is al... jammer. Voilà, daar ligt iets. Oh, ziet, ik ben echt een dierenvriend. Dan mag ik dat eens proeven straks. Dan mocht je straks proeven als Dat is je goed voor op mijn slaatjes. Hè. Merci Ja. dat je ons
eventjes willen komen uitleg geven. Graag gedaan. Bedankt. Hè.